Ernie. Hé, hey, Ernie. Hé, hey, Robert. Ja, hé. Hey, weet je wel dat je een banaan in je oor hebt? Wat zeg je, Bert? Ik zei, je hebt een banaantje in je oor, Ernie. En een banaan eet je. Je stopt ze in je mond, niet in je oor, Ernie. Wat zeg je nou, Bert? Haal die banaan nooit uit je oor. Het spijt me, Bert, maar je moet het harder praten, hoor. Ik hoor je niet, want ik heb een banaan in mijn oor. Ernie. Hallo, Bert. Je hebt nog steeds die banaan in je oor. Wat? Ik zeg, je hebt nog steeds die banaan in je oor. Ja, ik weet het. Weet je het, Ernie? Waarom zit die banaan nog in je oor? Ik gebruik hem. Ik gebruik hem om een krokodillen mee weg te jagen. Krokodillen, Ernie? Er zijn hier toch helemaal geen krokodillen? Precies. Dus helpt het heel erg goed, Bert. Hé, hey, weet je, ik heb hier net in de buurt een krokodil gezien. Ik ga maar eens een nieuwe banaan halen. Zeker kapot. Hé, hey, banaan. Wat heb ik een dorst? Wat heb ik een dorst? Wat heb ik een dorst, zeg? Oh, Ernie, als je nou toch zo'n dorst hebt, waarom sta je dan niet even op en haalt een glaasje water? Oh, want ik ben zo vreselijk moe. Ik ben maar één ding meer dan vermoeid. En dat is dorstig. Oh, dan ben ik dorstig. Heb ik een dorst, zeg? Oké. Ik begrijp het. Ik haal wel een glaasje water voor je. Wil jij dat voor me doen, Bert? Oh, wat ontzettend ijdig is dat. Staat op en gaat zomaar een glas water voor me halen. Oké, hier komt het. Hier is één glaasje water, Ernie. Alsjeblieft, hè? Oh, dank je, Bert. Heel hartelijk bedankt, hoor. Ja, ja, is heel aardig van je, hoor, Bert. Slaap lekker. Jongen. Maar ik heb nog zo'n dorst. Wat een dorst, zeg. Wat een dorst, zeg. Oké. Ik haal nog een glaasje water voor je. Ik haal nog een glaasje. Fijn. Nog één glaasje water, Ernie. Heb je dat voor me nog over? Één glaasje. Mooi, ik haal nog één glaasje water voor je. Jongen. Zo aardig van Bert. Haalt hij daar tweemaal een glas water. Oké, Ernie, hier. Je hebt al één glaasje water gehad en dit is er nog één. Dus één en één is twee. Mm-hmm. Dus dit is je tweede glas water. Oh, heerlijk. Okay. Dank je wel, Bert. En vind dat echt geweldig, hoor, Bert. Ja, goed. Je bent reuze ijdig. Ja, het is goed, hoor. Oh, wat doet dat goed. Wat heb ik een dorst. Een dorst dat ik heb. Wat heb ik een dorst, zeg. Oké. Ernie, luister goed. Ja, Bert? Dit is het laatste glaasje water dat ik voor je haal, oké? Doe je dat? Oké, maar dan zeg je beslist ook niet meer. Oh, wat heb ik een dorst, begrepen? Oh, dat doe ik beslist niet meer. Oké, geef me nu je glas dan. Oké? Je wordt reuze bedankt, Bert. Oh, Bert, is het zo ter einde, nietwaar? Zoot? Oeh, wat een dorst. Ik heb dorst, zegt hij. En ik moet het water halen, maar dat telt zeker niet mee. Oké, luister. Dit hier, hè, is het derde glaasje water dat ik haal, oké? Dat is waar, Bert. Dit is het laatste glaasje dat ik breng. Eerst bracht ik er twee, en nou breng ik er één. Dus 2 plus 1 is 3, hè. En nou wel rust, hè. Slaap lekker. Drie glaasjes water. Nou, drie glaasjes water. Zal ik heus niet meer zeggen, ik heb dorst. Ik hoop van niet, nee. Dat beloof ik. Jongen, wat doet dat goed. Wat had ik een dorst. Wat had ik een dorst. Ik had me een dorst, zeg. Bert, wat had ik een dorst. Oh.
Bert. Hé, Bert. Hé, Bert. Bert, sliep je al? Nee. Nee, Ernie. Ik ben nu wakker. Maar wat is er? Weet jij misschien hoe laat het is, Bert? Ernie, heb je me wakker gemaakt om te vragen hoe laat het is? Het is midden in de nacht. Ik weet het niet. Ja, maar dat het midden in de nacht is, dat weet ik. Maar Bert, ik vroeg me af of het midden in de nacht is nadat we naar bed gingen, of is het midden in de nacht voordat we moeten opstaan, Bert? Ernie, ik weet het echt niet. Maar waarom kijk je niet even op de klok? Oeh. Daarop kun je zien hoe laat het is. En mag ik nu weer gaan slapen? Bert. Wat, Ernie? Zeg, Bert. Het is veel te donker om op de klok te kijken, Bert. Het is nacht, moet je weten. Dan doe je toch het licht aan, Ernie. Je doet het licht aan, kijk op de klok en dan zie je hoe laat het is. Maar Bert, het lichtknopje is aan de andere kant van de kamer. En het is te donker om dat lichtknopje te vinden. En het licht aan te doen. Ernie, ga nou toch eens een keer slapen. Hè? En dan kijk je morgen als het licht is hoe laat het is. Ga nou slapen, Ernie. Oh, sole mio. Oh, sole mio. Oh, wat is er nou? Oh, wat is er nou? Oh, wat is er nou? Het is 2:00 in de ochtend. Kom nou naar buiten. Wat een lawaai maken die mensen allemaal. Hey Bert, het is 3:00 in de ochtend. Bert, wil rusten. Echt waar, joh? Jongen, Gerda, geweldig zeg. Ja, ik ook. Ernie, hallo, zeg eens, je zit te praten met een banaan. Nee, Bert, dat zit zo. Ik ben in gesprek met Gerda aan een banaan. Kun je even stil zijn? Ben ik weer Gerda? Gerda? Was Bert maar. Ja, die komt net binnen. Gerda? Geen idee. Moment, Gerda. Je weet wel, Gerda de olifant. Je weet wel van het circus? Weet je wel, olifant, flaporen. Ja, slurf, ik weet wel wat een olifant is, Ernie. Maar hoe kun jij in gesprek zijn met een olifant aan een banaan? Gewoon met een beetje fantasie, Bert. Mag ik weer? Oh, je doet maar alsof. Ja. Oh, ik ging me al zorgen maken. Wat zeg je, Gerda? Wil je Bert ook even? Nee. Komt-ie. Ze wil jou ook nog even Bert? Nee hoor, nee Ernie, ik doe niet mee. Doe nou, Bert, praat met Gerda. Nee, ik ga niet doen alsof ik praat met een olifant aan een banaan. Bert, ze is echt heel aardig en het is toch leuk om te doen? Doe nou, maar Bert. Ik ben hier emotioneel te onzeker voor, Ernie. Ach, nee, Bert, je kunt het, Bert, je kunt het. Praat nou met haar, Bert. Ik weet niet zeg wat. Zeg maar iets. Verzin nou gewoon wat, Bert. Ik bedoel, het is maar een spelletje. Kom op nou. Probeer het nou maar, Bert. Nou, goed dan. Doe nou maar, Bert. Je moet het gewoon doen. Wat moet ik doen? Hoe hou je hem vast? Ja, gewoon in de horen zo praten. Goed. Okay, en tegen wat je oor. Gewoon wat je maar wilt, Bert. Okay, zeg maar wat. Zeg maar dag, Bert. Zeg dag, Gerda. Tot ziens. Nee, Bert, wacht. Niet ophangen. Bert, niet ophangen. Doorpraten. Blijven praten met hem. Maar waarover dan? Gezellig over ditjes en datjes, Bert. Vertel maar wat je leuk vindt om te doen. Ik spaar paperclips. Goed zo. Zeg dat maar. Ik spaar paperclips, Gerda. En wat nog meer, Bert? En ik spaar kroonkurken. Ja, goed zo, Bert. En de letter W vind ik ook erg mooi. Nu gaat hij lekker. Ja, en mijn grootste hobby is duiven, ja. En ik draag het liefste ruitjesokken. Grijs is mijn lievelingskleur. Hé, dit is best grappig, dat Ernie. Dat zei ik toch, Bert. Je hebt enorm veel fantasie. En hoe is het bij het circus, Gerda? Ja? Heb je ook een koordansnummer? Nee, sorry, Bert kan niet aan de telefoon komen. Hij is in gesprek met een olifant aan een banaan. Ik ben zo'n 1,80 lang met blond haar. Ja, waar zullen we afspreken? Ja. Hallo, Bert. Hallo, Ernie. Zeg, zullen we samen spelen? Nee, ik blijf nu liever lezen, Ernie. Maar je blijft toch niet de hele middag lezen, zeg eens, Bert? Ja. Maar ik weet, lezen is goed voor je. Lezen is fijn en lezen is geweldig leuk. Dat is allemaal weer. Maar Bert, je hebt ook lichaamsbeweging nodig, weet je dat? Ja, dat weet ik. Ik ga me straks bewegen, maar ik wil nu even lezen. Goed? Goed, Bert. Maar je moet weten, Bert, je bent hem. Bert is hem. Bert is hem.
Wat? Je bent een Bert. Wat bedoel je met een? Nou, dit is een spel. Ik geef jou een tik en jij bent hem totdat iemand anders je tikt. Nee, ik speel nu geen spel. Ik ben aan het lezen en ik ben hem niet. Goed. Maar Bert is hem. Ernie, ik ben hem niet, Ernie. Bent hem wel, Bert. Jij bent hem, Bert. Nee, nee. Bent hem wel, Bert. Bert is hem. Bert is hem. Ah. Bert is hem. Bert is hem. Bert is hem. Je bent een Bert! Ik pak je, Ernie. Ik pak je. Nou pak ik jou, Ernie. Ik pak je. Ik kan je wat krijgen. Ik pak je, Ernie. Kom hier. Oei, oei. Je bent een Bert. Kom hier. Ik pak je, Ernie. Kom hier, gebruik. Kom hier. Kom bij Bert. Ik pak je. Ik wil je hebben. Ik moet je hebben. Kom hier, Ernie. Je hebt een Bert. Zo. Zo. Heel knap zoals je me kreeg, Bert. Jij bent hem. Ik ben hem niet. Jij bent hem. Zeg, Bert. Was niet leuk, Bert. En ik ga nu weer lezen, hoor. Zeg, maar vond je het niet fijn, Bert? Ja. Al die lichaamsbeweging, ja. Is toch leuk? Ja, ja, ja. Ben je niet blij dat je het hebt gedaan? Ja. Heel goed. Ja, want je bent een weerbit.